iedereen, dit is Nick hier en vandaag doe ik nog een video. Vandaag doe ik een proeftest. Een proeftestvideo. Wacht even. Dus ik doe nu een smaaktest. Ik drink nu Citron. Citron. Dus ik ga nu een keer drinken. Wauw. Dus ik ga een keer drinken. Nou ja, het smaakt eigenlijk naar Sprite. Het smaakt echt naar Sprite. Het is niet echt citroen, het smaakt helemaal naar Sprite. Maar met een klein vluchtje citroen erbij. Het is net Sprite, maar met een vluchtje citroen erbij. Dus dat is dit. Ik hoop dat je de video leuk vond. Subscribe, comment en bye. Wacht, dus ja, subscribe, comment en ja, bye. Wow. Dit was niet volgens het plan, oké? Oké. Dit is echt niet volgens het plan, ik meen het. Waar is de camera? Waar is de camera, ja? Oké, ik hoop dat jullie deze video leuk vonden.